Friesland krijgt krekt als Greenslaan een onderzoek naar de effecten van gas- en zoutwinning op de Boeiem-Delgong. Het KNMI zal het onderzoek uitvieren. Deputaire Sietske Poepjes is er blied mee. Ik al binder geen onwijzings dat het ik hier misgaan zal. De gemeente van Ljouwerdeel had juist unaniem gekozen voor een fusie met de gemeente Ljouwert. En daarmee nemen ze de uitslag van het referendum dat 2 weken houden waren in de gemeente oer. Nevens de riem moeten de onderhandelings nou extra gauw als mogelijk beginnen. Rotte oerlijst in Sniksweeg. Jonken een oud heel in Stwatten pleets had een familie de laatste tijd al 6 rotten vangen. Ze zeggen dat ze van de pleets komen, maar de eigenaar daarvan ontkent dat dat ze is. Hij is net van doel er wat rond het waan. De gemeente zal nou onderzoek waan naar de oerlijst. Het parochiebestuur van de Roomske Kerk op het Amelaan had een banknummer openen voor de herbouw van de kerken, die het verleden weken uitbaande. Het bestuur rekent erop dat de kerken weer opgebouwd wordt. De stichting Oude Frieske Kerken is onlutsen als adviseur. Joen en vannacht is het damper, gewoon dampig waar. Het wordt 1 of 2 graden boven nul en er stiet net volle wien. Er is kans op gladens. Moe bewolking, kans op mist en stoorrein. Hoe thuis wordt het zo'n 7 graden, nachts om en erbij het vriespunt.